studio langs de Dedemsvaart met historische verhalen over Noordoost-Overijssel en haar bewoners. Vandaag deel 2 over het leven van Willem-Jan baron van Dedem, de man die begon met het graven van een kanaal vanuit Hasselt richting Gramsbergen. Met als doel het verderop gelegen veengebied te ontwikkelen. Het is inmiddels 1828. Willem-Jan van Dedem heeft zojuist het kanaal weer teruggekocht van de overheid. Dat heeft hij gedaan samen met Jan Heere, een Amsterdamse veenontginner die voor dit project speciaal vanuit Amsterdam naar Bouwbrug is verhuisd. Samen met zijn partner in crime hebben ze een lening afgesloten bij bankiershuis Flair & Co. En dat betekent dat alle financiële handelingen helaas wel door 2 commissarissen goedgekeurd moeten worden. Willem-Jan van Dedem heeft intussen een mooi gezin samen met zijn vrouw Judith van Marle, 4 kinderen en ze wonen aan de Dedemsvaart zelf, op landgoed Rollekaten. Over dat landgoed wil ik het als eerste hebben. Willem-Jan is begonnen met het bouwen van dat huis rondom 1820. En het verhaal gaat dat hij daarvoor de oude havenzaten Rollekaten in Vollenhoven heeft afgebroken en de bouwmaterialen heeft gebruikt voor de bouw van zijn eigen herenhuis aan de Dedemsvaart. Recent onderzoek betwijfelt of dat correct is, dus de meningen zijn wat verdeeld. Wat hij wel heeft gedaan, is de naam Rollekaten meegenomen van Vollenhoven naar Nieuw-Leuzen. En waarschijnlijk heeft dat te maken gehad met het feit dat op die havenzaten Rollekaten een soort, hoe moet je dat zeggen, een soort bezit zat waarmee hij toegelaten kon worden tot de ridderorde van Overijssel. En dat was heel belangrijk om daartoe te behoren, om toegang te krijgen tot de Provinciale Staten. Zijn huizen Rollekaten met bijbehorend landgoed, dat werd geprezen. Want hij had niet alleen een huis gebouwd, maar hij had achter zijn huis een grote tuin met landerijen, met een rentmeesterswoning. En aan de overkant van het kanaal tegenover zijn huis had hij ook verschillende weilanden en landbouwgronden, maar ook kalkovens. Hij had het een en ander zo opgezet dat eigenlijk het landgoed zichzelf kon onderhouden. Hij was dus eigenlijk een zelfvoorzienende boer geworden. Willem-Jan van Dedem verdiende ook nog wat extra geld bij doordat hij een privébrug had voor zijn huis. En natuurlijk voor het openen van de brug moest er tol betaald worden. Maar het mooiste van zijn huis is eigenlijk wel het feit dat hij vanuit zijn woonkamer, vermoed ik, misschien had hij er een kantoor gebouwd, uitzicht had over de hele vaart. Hij kon zowel richting Hasselt kijken als richting Bouwbrug. En alle schepen die voorbij kwamen, observeren. En glunderen misschien ook wel over het feit dat er zoveel turf werd afgevoerd. Het huis heeft in 1930 plaats moeten maken voor een weg. En iedereen die ik vandaag de dag spreek, vindt het ontzettend jammer dat het huis van Willem-Jan van Dedem er niet meer staat. Maar gelukkig zijn er nog heel veel aanzichtkaarten in de omloop, waardoor we een idee krijgen van hoe het huis er vroeger heeft uitgezien. Maar goed, dit is even genoeg over zijn huis en zijn landgoed. Laten we weer terugkeren naar zijn levenswerk, de vaart richting Gramsbergen. 2 jaar na de aankoop kwam namelijk alles alweer stil te liggen. Want er was een groot dispuut ontstaan tussen Willem-Jan en Jan Heere aan de ene kant en de commissaris van Sonsbeek aan de andere kant. Van Sonsbeek gaf namelijk de voorkeur aan het realiseren van een kanaal, een afgeleide kanaal van de Dedemsvaart richting, laten we zeggen, het Anerveen en Coevorden. Daar lagen nog hele grote stukken onontgonnen veen. En wil je snel rendement maken,
dan kun je beter eerst daar een kanaal aanleggen, want gegarandeerd dat er dan veel scheepvaart komt. Willem-Jan had echter zijn langetermijnvisie en die had zoiets van nee, de watervoorziening moet goed blijven en we richten ons eerst nog op het afronden van de Dedemsvaart zoals het beoogd was. Dus richting Ane, om dan aan te sluiten op de Vecht. Maar dat was niet het enige wat er speelde. Want in 1830 scheidde ook het hedendaagse België zich af van Nederland. En dat veroorzaakte een kleine economische crisis in Nederland, waardoor de staat meer belasting wilde gaan heffen. En waar wilden ze belasting op heffen? Juist, op turf. Dus dat betekent dat de veenontginners misschien iets minder enthousiast waren om veel turf te gaan winnen. Daarbij komt nog dat er weer een opleving kwam van mensen die meer inspraak eisten voor de burgers. En dus was men ook een beetje bang voor wat opstanden. En wat ook nog niet hielp in die tijd, was dat in 1833 er een enorme veenbrand uitbrak in het gebied van Van Dedem. En dat zorgde ervoor dat heel veel voorraden turf werden verwoest. Een grote financiële strop voor de vele veenontginners die actief waren daar in Noordoost-Overijssel. Maar goed, al die ontwikkelingen zullen een rol hebben gespeeld, maar de hoofdmoot is waarschijnlijk wel dat de financiële positie van de nieuwe compagnie die Willem-Jan met Jan Heere had gevormd, gewoon financieel aan de grond zat. En als het al niet erger kan, in 1833 moest Willem-Jan van Dedem zichzelf failliet verklaren. Niet het bedrijf, maar persoonlijk failliet verklaren. En dat lijkt me niet zo heel erg leuk voor zijn vrouw en kinderen te zijn geweest. Alhoewel, misschien was die persoonlijke faillissement een strategische keuze. Althans, als ik moet geloven wat een persoon heeft geschreven in de krant kort nadat Willem-Jan van Dedem zichzelf failliet heeft verklaard. Die persoon schreef dat omdat het zo lang duurt voor zo'n proces van surseance voordat is afgewikkeld, dat het daardoor ook heel veel tijd biedt aan Willem-Jan bijvoorbeeld om zijn bezittingen te verdelen, weg te nemen en op orde te maken. Waardoor uiteindelijk, als de surseance wordt afgerond of wordt uitgesproken of hoe het ook gaat, dat er eigenlijk niks meer is. En misschien heeft Willem-Jan dat toch wel gedaan. Want in maart 1834, nog een jaar daarna, wordt hij namelijk ook uit de compagnie gezet. En mag hij geen rechtshandelingen meer plegen voor zijn eigen kanaal. In die advertentie waarin dat wordt aangekondigd, wordt ook de naam van zijn vrouw vermeld, Judith van Marle. En dat verbaast me eigenlijk, want in die tijd hadden vrouwen geen bevoegdheid tot rechtshandelingen als ze waren getrouwd. Dus waarom haar naam daar ook expliciet bij staat, dat durf ik niet te zeggen, maar ik ben er wel benieuwd naar. In ieder geval was Willem-Jan furieus over het feit dat hij uit het bedrijf werd gezet. Zo furieus dat hij verschillende rechtszaken begon tegen Van Zonsbeek en het bankiershuis Flair & Co. En als dat al niet genoeg was, moest hij ook nog met ledenogen aanzien hoe het kanaal verwaarloosd werd. Er werd geen onderhoud gepleegd, bruggen raakten verzwakt, sluizen werden niet meer perfect, het werd niet meer uitgegraven en gebaggerd. Ja, het moet een teleurstelling voor hem zijn geweest. Want al de focus van het bankiershuis was gericht op het zo snel en zoveel mogelijk ontginnen van het veen. Ik kan mij niet anders voorstellen dat deze periode van rondom zijn faillissement en het feit dat hij uit de compagnie werd gezet ook effect heeft gehad op zijn gezin. Ik bedoel, zijn kinderen waren in een huwbare leeftijdsfase. En ik weet zeker dat zij zich wel bewogen in de gegoede kringen rondom Zwolle en Overijssel. Hoe zouden zij bekeken worden?
We weten vanuit artikelen en brieven dat sommige mensen enorme bewondering hadden voor Willem-Jan van Dedem. En misschien ook wel een beetje een soort van respect voor het feit dat hij zoveel opofferde om dat kanaal maar te realiseren. Aan de andere kant, financieel bankroet zijn maakt je niet echt aantrekkelijk om mee om te gaan. De schulden van Willem-Jan van Dedem waren trouwens inmiddels ook zo hoog opgelopen dat het er even op leek dat hij huis Rollekaten moest verkopen. Maar toen sprong zijn goede vriend Willem I, koning Willem I, weer in en die verstrekte aan hem een lening. En op die manier kon hij zijn eigen landgoed en huis Rollekaten behouden. Alleen zou Willem-Jan van Dedem die lening in zijn leven nooit afbetalen. Het bleef sudderen. En het ging zelfs zo ver dat uiteindelijk de zoon van Willem I, Willem II, bij zijn kinderen terechtkwam met: ik heb hier nog een oude lening van mijn vader aan jullie vader, die moet nog wel afbetaald worden. En in 1867 hebben zijn kinderen alsnog die schuld voor hun vader betaald. Maar 1833 was trouwens niet alleen maar een rampjaar. In dat jaar trouwde zijn oudste dochter Catharina. Zijn dochter trouwt met Onno Zwier van Sandink. En die was net daarvoor burgemeester geworden van Nieuwleusen en Avereest. Ergens vermoed ik dat dat een soort afspraak was bij het huwelijk, dat deze Onno burgemeester zou worden en dat daarna het huwelijk voltrokken kon worden. Zoals ik al eerder zei, het kanaal bevond zich inmiddels in een vrij verwaarloosde staat. En in de jaren 1840 begon de staat ook wat meer te sputteren, want van het oorspronkelijke aankoopbedrag in 1828 was alleen het eerste termijn betaald. Daarna heeft de staat geen rode cent meer gezien. Ook de stad Zwolle begon te klagen, want de beloofde lichtmis Zwollekanaal was nog steeds niet afgerond. En uiteindelijk was het een ongeluk in 1844 die echt de doorslag gaf. Een ongeluk bij een sluis die tot een dode leidde. Op dat moment greep de staat echt in. En zij gingen naar bankiershuis Flair & Kool en zeiden: je moet het nu verkopen en anders gaan wij het in beslag nemen. Bij die deal tussen het bankiershuis Flair & Kool en de staat was ook afgesproken dat Willem-Jan van Dedem een vergoeding van €20.000 zou krijgen en dat hij dan in ruil daarvoor de rechtszaken tegen het bankiershuis zou stopzetten. Daar is Willem-Jan ook mee akkoord gegaan. En toen kwam het te koop te staan. En wie gaat nu een kanaal dat niet af is en verwaarloosd is, kopen? Dat werd uiteindelijk de Provinciale Staten van Overijssel. En een van de aanjagers daarvoor was advocaat Van Rooyen. Van Rooyen had trouwens ook zelf stukken gronden aan de Dedemsvaart. En hij motiveerde uiteindelijk de Provinciale Staten om dit kanaal te gaan aankopen. Ook niet zo heel erg raar, want in die tijd waren alle kanalen eigenlijk in het bezit van ofwel de Provinciale Staten of van de staat. Er bestond niet zoiets als een privaat kanaal. Tijdens de veiling boden vooral Sandberg en de Vos van Havikshorst tegen elkaar op. Zij waren de laatste bieders. Sandberg was de vertegenwoordiger van de Provinciale Staten. De Vos van Havikshorst, ik durf niet te zeggen namens wie hij bood. Was hij inderdaad voor zichzelf aan het bieden? Was hij aan het bieden om een beetje tegengas te geven, zodat toch zoveel mogelijk geld werd binnengehaald, waardoor het bankiershuis nog een aardig inkomen kreeg, of degene die de schulden, de leningen hadden verstrekt, ook nog wat terugverdiende? Ik durf het niet te zeggen. In ieder geval kon de Provinciale Staten het kanaal met bijbehorende gronden voor maar een heel klein beetje meer dan het begrote bedrag kopen. En zo eindigde het verhaal van Willem-Jan van Dedem en zijn kanaal. Vanaf die tijd nam de Provinciale Staten alle verantwoordelijkheden op zich.
Ze groeven het kanaal verder en dieper. Ze legden de verschillende bruggen aan, pleegden onderhoud en zorgden ervoor dat een en ander in goede staat werd gehouden. In die tijd, tussen, laten we zeggen, 1830 en 1845, stond het leven van Willem-Jan ook niet stil. In 1840 overleed namelijk zijn vrouw Judith van Marle. En ik heb wel met haar te doen. Tuurlijk, zij trouwde in 1802 een jonge man, vol ambitie, vol goede wil, om het passieproject van haar vader verder vorm te geven en te gaan uitvoeren. Het moet een droom zijn geweest, misschien wel voor haar. Maar ja, gedurende jaren ging al haar familievermogen op aan dat kanaalproject van haar vader, nu van haar man. En ik ben heel benieuwd of zij zij die passie ook had, of zij die drang ook voelde. Bij haar overlijden in 1840, toen al die financiële malaise zo'n beetje achter de rug was, toen zij overleed, heeft zij ook gezegd dat ze begraven wilde worden in haar familiegraf van de familie van Marle. En dat moet toch misschien wel een beetje een teken zijn van het feit dat ze niet helemaal blij was met hoe het een en ander in haar leven is verlopen. Willem-Jan ging na het overlijden van zijn vrouw natuurlijk gewoon door. En in 1845, toen het kanaal werd verkocht aan de Provinciale Staten, had hij nog een teleurstelling te verwerken. In dat jaar overleed namelijk zijn tweede dochter, Susanna. Zij overleed in het kraambed op een zeer jonge leeftijd. Dus ja, ik kan zeggen, de jaren 40 waren misschien niet de mooiste jaren van Willem-Jan zijn leven. Tussen 1845 en 1851 is eigenlijk maar heel weinig bekend over het leven van Willem-Jan van Dedem. Wel is bekend dat zijn zoon Coenraad en jongste dochter Gerardina nog een tijd bij hem in huis zijn blijven wonen. Coenraad trouwde uiteindelijk in 1849 en verhuisde daarna naar Huize Moerheim in Dedemsvaart. Want hij was sinds 1838 burgemeester geworden van zowel Nieuwleusen als Avereest. Hij is dus zijn zwager opgevolgd. Zijn jongste dochter Gerardina, die bleef bij vermoedelijk haar vader wonen, tot aan zijn overlijden in 1851. En het duurde daarna nog een aantal jaren voordat zij uiteindelijk ook in het huwelijksbootje stapte. Voor het overlijden van Willem-Jan van Dedem heeft hij blijkbaar ook wat gronden verkocht aan zijn jongste dochter. Sommige onderzoekers zeggen dat hij dat heeft gedaan omdat hij het geld zelf nodig was om zichzelf in onderhoud te voorzien. Andere onderzoekers denken dat hij misschien op die manier ook de toekomst van zijn dochter heeft willen veiligstellen. Omdat bij zijn overlijden was het nog maar heel erg de vraag van hoeveel schulden heeft hij en was het een erfenis die je kon aannemen of die je liever wilde afwijzen als kind. 3 maanden voor zijn overlijden, in augustus 1851, heeft Willem-Jan van Dedem zijn oude vriend Ebbinge-Wubbe bij hem thuis gevraagd. Ebbinge-Wubbe was burgemeester van Staphorst, maar ook notaris. Ebbinge-Wubbe heeft dan ook het testament van Willem-Jan van Dedem opgesteld. En het testament is eigenlijk maar heel kort. Want het enige wat Willem-Jan vraagt is dat als testament-executeur wordt aangewezen notaris van Rooyen. Dat hij vraagt aan zijn kinderen om na de overlijden geen uiterlijke vertoningen van rouw te tonen. En dat hij heel graag begraven wil worden aan de Dedemsvaart. Hij is uiteindelijk niet begraven dus bij zijn huizen Rollekaten, maar op begraafplaats Mulderij, net buiten Dedemsvaart. Uiteindelijk overlijdt Willem-Jan van Dedem dus op 21 november 1851. En zijn overlijden wordt bekendgemaakt aan de burgemeester in Nieuwleusen door 2 arbeiders. Niet door zijn zoon, niet door familieleden, maar door 2 lokale arbeiders. En toch vraag ik me af of de kinderen de erfenis echt hebben verworpen. Althans, ik betwijfel
of Coenraad de erfenis heeft verworpen. Want na het overlijden van Willem-Jan van Dedum keert Coenraad terug naar Huize Rollekaten en zal daar ook blijven wonen tot aan zijn overlijden. Wij kijken nu naar Willem-Jan van Dedum als eigenlijk wel dat zijn lot een beetje een treurig einde heeft gehad. Maar ik denk dat hij in zijn tijd best gerespecteerd werd. Slot van Oldhuis had namelijk diep respect voor het werk dat Willem-Jan van Dedum heeft uitgevoerd. En hij loofde het landgoed dat Willem-Jan had. Ook Ebbinge-Wubbe was een grote voorstander van het feit dat er een monument zou komen voor zijn goede vriend. En ik denk dat veel mensen bewondering hebben gehad voor Willem-Jan van Dedum voor het feit dat hij zich zo heeft ingezet voor de realisatie van een kanaal, waardoor de woeste gronden van Noordoost-Overijssel konden worden ontwikkeld en benut konden worden. Bovenal denk ik dat Willem-Jan van Dedum veel waardering en respect heeft gekregen van de lokale bewoners die zich hebben gevestigd langs zijn Dedumsvaart. Of het nu gaat om de nazaten van Jan Dorgelo, onderwijzer in Ankem, of om Frederik Boterman, die uit Nieuw-Leusen afkomstig was en door zijn verschillende functies voor Willem-Jan van Dedum uiteindelijk een onderkoning van de Dedumsvaart werd. Maar denk ook aan al die veenbazen, pachters, ondernemers, bakkers, die dankzij de ontwikkeling die dat kanaal heeft gebracht, een nieuw leven hebben kunnen beginnen of hun leven hebben kunnen verbeteren. Ja, ik denk dat Willem-Jan van Dedum, ondanks het feit dat hij er persoonlijk kapot aan ging, financieel vooral, hij wel heel veel respect kreeg van de mensen uit zijn omgeving. En ja, Willem-Jan heeft het geëikte pad van de adel verlaten en gekozen voor ondernemerschap. Hij heeft gegokt en financieel verloren, maar als mens zeker niet.